Nou, we krijgen nooit zo'n café weer. Heel Sneek heeft het er al over. Het bruine café van Joke krijgen we nooit weer. En dat ga je heel erg missen. Nou ja, mijn zuster, ik ben 68 jaar. Ik vind het nou wel eens welletjes. Ik bedoel, 44 jaar achter de bar en weet ik. Dus wij hebben nou besloten, we hebben het pand te koop staan en ik wil er met stoppen. En was het mooi weer? Nou, zo'n allemaal. Hetzelfde beetje wat we hier hadden. Ik kom hier een jaar of 25 en ik heb heel wat meegemaakt. En als ik steun zag ik het bij Joke. En Joke kan me nog alles vertellen hoe het moet. En als ik wat verkeerds doe, hoe het niet moet. Ik mag het eigenlijk niet zeggen, maar ik zeg het wel. Het is ons tweede boeken. Ik ben altijd met mensen bezig en iedereen heeft zijn eigen verhaal. Er zijn natuurlijk ook wel wat trieste verhalen bij, maar je probeert daar allemaal toch een plekje te geven en iedereen wat advies te geven. Ja, het is één grote familie. En het verschil natuurlijk met vandaag de dag. Dus toen ik begon, dat is dag en nacht is dat verschil. Ja. Toen had je overdag, 's morgens om 9 uur gingen we open. En er stonden de eersten al voor de deur. Voor hun glasje bier of voor hun borreltje of weet ik wat. En dat is jaren is dat allemaal zo doorgaan. Ik heb ook al heel veel mensen in deze 44 jaar, die heb ik eigenlijk afscheid genomen. En die leven allemaal niet meer. En daar komt natuurlijk vandaag de dag geen nieuwe aanwas meer. Nee, daar komt niet. Ik bedoel, de jonge mensen besteden hun tijd toch heel anders. Die gaan er niet zo naar het café als wat er toen in die beginjaren was. Dat is eigenlijk het verschil. Maar het is en blijft nog altijd mooi met mensen omgaan. Ik kom uit Amersfoort oorspronkelijk. En ik kom hier al 43 jaar bij Joken ook in het café. En met het bootje, met dezelfde boot ook nog altijd kom ik hier. En dat bevalt me bijzonder goed. Komt Tini tussendoor. Tini. Ja, Tini. Dat is Tini. Ja, U kent Tini ook. Die ken ik ook al jaren. In ons café is het gezellig, kom feest maar mee. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. Hij wil verplicht hè, dan voor mij stoppen. Ja, want die is nog even terug. Ja, eigenlijk wel, maar ja, ik bedoel, ik snap haar ook. Wat voor baas is Joke? Nou, in het begin was ze wel even streng, recht voor siraap, zo moet ik het zeggen. Maar ja, dat kan ik zelf ook heel erg wezen. Ja. Is dat nedig hier? Ja, zeker. Beren gezellig. Nooit geen ellende, nooit geen knokpartijen. Want Joke is ook de beste uitsmijter. Wat die ziet gelijk al er een binnenkomt. Dit staat mij niet aan. Nou, die heeft ze er heel gauw uit, dat zal ik je wel beloven. Wij hebben dus in al die jaren alleen maar met vrouwen werkt. Omdat uit het verleden natuurlijk de man altijd nog wel het meeste respect voor een vrouw heeft. Die ziet die niet helemaal gelijkwaardig met ruzies en dat soort dingen. Dus ik denk dat dat de formule wel toch wel in het horeca is. En wij hebben eigenlijk ook weinig ellende hier gehad in die 44 jaar. Zolang dat ik hier zit. En daar moet je natuurlijk zelf ook voor waken. En dat heeft ook te maken met gewoon duidelijk wezen wat je wel en wat je niet wil. Je doet nog wel decisions is maar. Ja, zit helemaal niet over in. Over 2 weken ga ik lekker weer een weekendje met haar in Amsterdam met ons tweeën. Doen we 2 keer per jaar. Ja. Hebben het hartstikke leuk. Verleden week ben ik met haar op een sloep weg geweest en dacht ik, dat wordt al wat minder. Want dan hebben we hem met, de horlepoot. En zij heeft ook een mankenpoot. Dus ik moet aanleggen.
Ik zeg s'avonds tegen mijn man, ik ben kapot. Dus ik krijg een beetje met de zonnebloem weg geweest. Maar we hebben het heel leuk gehad. Als het weten wist hoe het met die gaat, moest een ander vragen. Dus dit is hier ook een heel groot voorbeeld van. Dat is hier een heel groot voorbeeld Ja, van. de feiten liggen iets genuanceerd. Nou, dat weet ik wel heel zeker. Dat weet ik wel zeker. Maar ik heb geleerd om daar niet tegenin te gaan. Wat zijn er nou echt mooie dingen die je mij maken hier? Nou, dat is over het algemeen wel wat jaartjes terug. Hè, toen hadden de mensen nog wat meer humor, kon meer. En ja, net een striptease op het biljart. En dan kregen diegene geld. Nou, even striptease doen. En daarna, hij was klaar en hij zei, nou even een rondje voor iedereen, dan was hij het geld ook weer kwijt. En dat kon allemaal. Het caféleven, wat mijn ervaring is het meeste aantasten door het rookverbod. Het rookverbod, dat het ons bedrijf enorm aantasten. Nou ja, en dan vergeet niet de telefoontjes die erbij komen binnen. Die hele social media, want in het verleden was het namelijk zo, van mijn periode, beginperiode, dan ging je donderdags de stad in, dan ging je naar het café. Nou, vrijdags dan braken je poorten om weer naar het café te gaan, om te vragen hoe het aflopen was. Ja, want je moest dat weten. Nou, het verhaal is nou eerder thuis als dat jou thuis binnen. Het zwarte gat heb ik niet. Nee? Nee, want dit is een voorbereiding van enkele jaren geweest om die knoop deur te hakken. En nu ben ik ook zover dat ik het loslaat. Ja. Daar ben ik van overtuigd dat dat zo is. En vindt het die situatie het ook goed? Dat De je wat meer thuis- thuis bent weer? Jawel, want dan kan hij nog wat meer weg te vissen. Ja, is dat zo? Ja. Oh, ja. Hebben we er nooit moeite mee gehad dat de vrouw altijd jongens werkt? Ik ben altijd voort van mijn werk. Dus, en ik heb altijd in het buitenland zitten overal. Ik heb 30 keer van de Amerikaanse maatschappij op werk geweest. Dus ik weet het. En dat er even kwam, nou, dan zei die dat alle hier alleenig. Maar het personeel zelfs. En dat kon makkelijk. Dus dat is geen probleem meer dan. Dus, en dat ging best. Ik denk dat het net zo was hier dat we nog net meer bij elkaar was hier. Nee. Dat zou best kan, hè? Ja, het zou Allebei best toch kunnen. wel een stuk Ja. vrijheid. Ja, alle een stuk vrijheid, ja. Backveeltje worden ze een beetje, maar van de rest gaat het best. Win je dat wel eens? Wat? Win je dat wel eens? Nee, nooit. Nee. Goeie vraag. Maar er is één ding, hij is thuis de baas over de televisie. Oh. Ja, Omroep Friesland, maar ik ken. En als ze zei, nee, wat oors, niks van Omroep Friesland. Ik kan niet meer vertellen. Ik hou van Joke, een hele dierbare vrouw. Einde verhaal. Stop. Oh, lukt me mee eens even. Zeg het maar hoor. Je bent er nooit alleen.